Welkom bij het instructiefilmpje van Total Care. Betreft het CPAP-apparaat van ResMed AirSense 11. Het apparaat bestaat uit twee delen. Het waterbakje en het rechtse gedeelte is het gedeelte dat de lucht naar binnen blaast om te zorgen dat de luchtweg goed open blijft gedurende de nacht in de slaap. Het waterbakje zal ik eerst even mee beginnen. U maakt het aan de zijkant open en hier gaat het water in. Bij voorkeur gedestilleerd water. Dat is namelijk kalkvrij. Dan hoef je het niet zo vaak schoon te maken met azijn en dan het schoonmaken met een afwasmiddel en water meer dan voldoende. Pak je kraanwater, dat mag, maar dan moet je het wel 6 tot 7, 8 minuten minimaal doorkoken om te zorgen dat er zoveel mogelijk kalk uit het water is. Dat laat je dan afkoelen en dat kun je dan hier ook in doen. Vul het halverwege, zo onder het streepje van maximum is meer dan voldoende voor 1 nacht. Want het is namelijk heel belangrijk dat je echt elke dag het water weggooit wat je over hebt. Schoonmaakt met afwasmiddel, goed naspoelt en elke dag schoon water erin doet. Want het wordt warm, stilstaand water, bacteriën en dat willen we niet. Dus echt dagelijks schoon water in het waterbakje. Dan heb je het water in gedaan, dan doe je het klepje weer dicht. En dan zorg je dat het waterbakje weer terug in het apparaat gaat. Dat wordt licht verwarmd en afhankelijk van de temperatuur in de slaapkamer geeft het water af. Dus het kan zijn dat de ene nacht minder afgeeft dan de andere nacht. Dat ligt puur aan de luchtvochtigheid. Dus het is niet altijd evenveel uit het waterbakje gehaald. Dan hebben we het CPAP-apparaat. Het gedeelte dat de lucht naar binnen blaast. Aan de achterkant zien we hier een klepje. Hier wordt de lucht aangezogen en hier bij de slang komt de lucht uit. Hier bij de aanzuiging zit een filter. Die mag je 1 keer in de week even checken of er stof op zit. Zit er stof op, dan klop je dat even af. En dan kan hij weer terug in het apparaat. Dat hoef je elk half jaar pas te vervangen, dus voorlopig is uitklappen voldoende. Dan hier waar de lucht uitkomt, komt de slang op. En dan gaat de lucht door de slang naar het maskertje toe. En dat maskertje heb je op je neus, zodat de lucht naar binnen wordt geblazen. Hier kom ik zo meteen op terug. Als je het apparaat is al ingesteld, zoals de arts heeft aangevraagd. En de enige knop die u zelf gaat bedienen is een knop die hier bovenop zit. Daar druk je op en dan begint hij te blazen. Als het goed is hoor je dus niets. Zit het masker niet goed, dan hoor je dus wel geluid. Ik zal het even laten horen. En dat noemen we lekkage. Dus dan is er lucht wat vrijkomt uit het maskertje. Dus dan is het even van links naar rechts bewegen tot die lek vrij is. Dan is het apparaat echt stil. Dus het is vaak het masker die zorgt dat het geluid maakt en niet het apparaat zelf. Dezelfde knop is voor uit. Dus dit is de enige knop die u gaat bedienen. Aan- en uitknop. Dan mag je hem uitzetten. Ik ga u uitleggen hoe dat het masker werkt. Hoe je hem op en af kunt zetten en aan het apparaat kunt afkoppelen. In de nacht, als je naar het toilet moet, zet je het apparaat uit. Trek aan de bovenkant van de slang. Je trekt het van het masker af, zodat het koppelstukje in de slang blijft. Dan kun je met het kapje naar het toilet gaan. Ademhalen door de mond. En als je klaar bent, klik je weer de slang aan het masker en je zet het apparaat weer aan. Ik zet hem nu weer even uit. Als je wakker wordt, is het handigste om aan de clipjes te komen. Kom niet aan de klittenbanden, want als je eenmaal je maat hebt, is het fijn om de klittenbanden dicht te houden. Ook voor het behoud van de klittenband. Maar ook dat je niet elke dag opnieuw hoeft af te stellen. Dus je haalt het clipje naar voren aan 1 kant of aan 2 kanten. En je haalt het masker van je gezicht af. Als je hem opzet, begin altijd bij het neusstukje eerst op de neus te zetten. Dan de banden goed. Zorg dat het goed achter je nek zit. En dan rechts en links haal je het naar voren onder je oor door. En klikt de masker weer vast. Op het moment dat je het aan de slang klikt, je zet het apparaat aan, je gaat liggen
Zoals je hoort, hoor je niets. Het masker is lekvrij. Wat heel erg belangrijk is, is dat je je mond dicht houdt. Dus probeer ontspannen adem te halen. Schouders laag, naar de buik toe ademen. Mond dicht. Dus je gaat rustig op je eigen tempo door de neus in en door de neus uit te ademen. Je hoeft niet sneller te ademen, niet langzamer. Het apparaat bepaalt niet de ademhaling. Dat bepaalt u zelf. Dus probeer ontspannen door de neus in en uit te ademen. Mond dicht. De mond gaat zeker nog een paar keer openvallen in de nacht. Zeker de eerste paar weken. Je gaat dat aan jezelf echt goed aanleren. Maar het is veel fijner om een kneuskapje te hebben. Omdat het veel minder belasting is op je neus. Maar ook dat de apneus rechtstreeks worden aangepakt. Omdat de lucht dan via de neus rechtstreeks bij de bovenste luchtweg terechtkomt. En de apneus vermindert. En ook de lekkage en het geluid zal minder zijn bij het neuskapje. Dus probeer echt die neusademhaling onder controle te krijgen. Ik laat u nu even zien hoe je het apparaat kunt uitlezen op het schermpje. Ik zet hem even aan. De eerste 10 seconden is het licht aan op het schermpje. Hij is nu lucht aan het blazen, maar na een aantal seconden, ongeveer 10 seconden, gaat het licht uit. Zoals je ziet is het scherm uit. En hierbovenop is ook het lichtje uit, maar hij is nu wel aan het blazen. Dat is puur om het donker te houden in de slaapkamer en dat je geen last hebt van het licht. Als je het touchscreen even aanraakt, dan zie je dat hij weer even oplicht en na 10 seconden is dat ook weer weg. Als je 's morgens wakker wordt, zet je het apparaat uit met de bovenste knop. En dan laat hij een aantal symbolen zien. Het eerste is het klokje, daar staat gebruik onder. Dus als je daarop klikt, je ziet hier nu 1 minuut. Maar als het goed is staat daar dan een aantal uur. Ik hoop 5, 6, 7, 8 uur dat u in de nacht geslapen heeft met het apparaat. Als je op het bergje klikt, dat zijn de events, dat zijn de ademstops per uur. Hier staat 0. En hopelijk bij u ook, als je ermee geslapen hebt, dat die onder de 10 en misschien zelfs onder de 5 zal zijn. Het volgende icoontje is het masker. Als het masker niet goed heeft gezeten, dat zal u zelf waarschijnlijk ook wel voelen, maar dat geeft hij ook aan. Dus als het te veel lekkage is, dan zal hij dat ook aangeven op het scherm. Hij laat het elke ochtend zien, wat de resultaten zijn. Je hoeft dat niet elke dag te bekijken, maar je kunt het bekijken als je graag wil weten hoe het met de ademstops is gesteld. Als je op het huisje klikt, dan zit hij weer in het hoofdmenu. Wil je 's avonds of 's middags nog even kijken, dat je denkt van, oh, ik ben vanmorgen vergeten te kijken en ik wil het toch graag weten. Dan kun je op het paarse vierkantje drukken, dat is mijn slaap. En dan komt het ook weer naar voren. Dus dan kun je ook weer zien hoeveel uur je mee hebt geslapen, hoeveel ademstops je hebt gehad die nacht en hoe het kapje heeft gezeten.